20% vegliene il tuo crack a Mr. Moreno, please. This match is good for us because the results are really important for us. But I much better for the play. No? We play an excellent game in offensive. Try to keep the possessions, more possessions, and more control of the situation of the game. In the first part, we have four opportunities to do a score. In only one do this score. The opponent, Michelin, is a huge team, is an excellent team. In two set pieces, they are do two goals. And we don't deserve this because our play is much better. But this is football too, no? And this situation don't control for my players. And I try to tell the rest that we can adjust this kind of games. And in the second part, the red card for Guy, for us, is a huge inconvenience. And I try to tell to the players to keep the possession, always still playing. Our opportunity must be come if I'm waiting to the last 10 minutes. And the change are very good because Thibaut do the goal and Gino put the goal in his head. And it's a good result for us because this is the way to improve. Thank you, Mr. Moreno. Hey, Frank, what is it? Vandaag was onze beste match die we maar een keer al meegemaakt hebben. Alles wat we normaal goed zouden doen, was vandaag slecht. Dat ik in de wels. Iedereen speelde eigenlijk van jou. Vorige week eigenlijk als een team speelde en een goed resultaat. Dat de Frans speelde en ook verdiend. We spelen nu als individuen en al in niks. Ja, goed één punt, maar tegen 10 mannen. Dus de omstandigheden zijn er dan nog meer, want de eerste helft begint oké. We scoren dan, alles valt weg. We staan 2-1 voor aan de rust, wat eigenlijk niet verdiend was. En dan kan je zeggen, als je nu de kop omdraait bij de rust, want ik heb me serieus kwaad gemaakt. Als je nu de kop omdraait, dan zit het hier goed. Maar de tweede helft was van hetzelfde niveau, geen duels, geen tweede ballen. Een opbouw ook heel onzorgvuldig, soms te snel. Geen tijd waar we controle moeten nemen, of weg of terugdraaien, wanneer we vooruit kunnen spelen. Dan krijg je dan met 10 man en denk je van oké, nu moet je het even doorduwen en dan kan je de derde maken. Ik weet niet waarom we daar een twijfel waren. Ik zeg pas terug spirit in de ploeg en wel om een doelpunt te maken toen de 2-2 viel eigenlijk. En dan zag je zo van oei, ja, we willen toch, moeten toch wel meer. Dus, dan gingen ze er een keer voor, maar ik hoop dat ik kan zeggen dat achteraf kan zeggen dat het een opdracht was. Het is wel een kans die je laat schieten. Dank u wel. Zijn er nog vragen?